Het Dartele viert feest. De carnavalsvereniging bestaat 6 keer 11 jaar en zorgt zondag naar de jubileumprins. Na eventjes vissen kwamen de beruchte 11 regels al snel bovendrijven. Het is een geboren en een getogen vuile CEO. Het is een nurste. Hij is jeugdprins geweest. Hij woont niet in het centrum, maar ook niet achteraf. Hij is getrouwd. Ze zien echte vogelliefhebbers. Een van die opa's heeft in het bestuur gezeten van het Dartele Veulen. Ze hebben metgespeeld in de belevingstocht over de oorlog. Bij u zit dansen en zwingen in het bloed. Het was door vroeger wel eens een klerenbende. Hij is niet beroerd om een reuntje te halen. De 66e prins van het Dartele Veulen, de prins van 2020, is prins Nico den Eerste. Het prinsenpaar Nico en Yvonne Knapen zijn speciaal gehuld in het nieuw, om zo het jubileumjaar nog meer glans te geven. Wat is dit prachtig om hier te mogen staan. Met lang beven en proberen om mond te houden naar iedereen hebben we vanaf 9 december ons best gedaan om dit geheim te houden. Dat is heel goed gegaan. Gaat het weer een beetje... Als je denkt, wat zien die er slecht uit? We hebben vannacht weinig geslapen van het liggen popelen en liggen draaien van als we het maar niet verpraat hebben, als we het maar allemaal goed gedaan hebben. Ja, ontzettend moeilijk. We hebben een ontzettende hekel aan mensen die liegen. En dus ja, dat is niet makkelijk dat je dan zelf voorop moet gaan in het liegen. Dus we zijn blij dat we eindelijk er vanaf zijn en dat we het uit mogen spreken en met iedereen kunnen communiceren. Ja, gisteren zijn we in de Prins het Komende Hei geweest en ja, zoals elk jaar gaan we, als er feestjes van de raad, gaan we mee. En ja, konden we gisteren niet achterblijven natuurlijk, want dat zou opvallen. Dus we zijn gisteren naar de hei geweest, nieuwe prins uitgekomen en we hebben daar ook gewoon een feestje gemaakt. Maar iedereen blijft bij elke stap die je zet, ben je verdacht en blijf je verdacht. En ja, daar heb je wat hulp van de andere dorpsbewoners nodig om die verdacht te kunnen maken. En ja, om jezelf een beetje vrij te pleiten. Maar nee, we hebben denk ik heel goed ons best gedaan en we hebben het ook heel mooi verborgen kunnen houden, denk ik. 9 december stonden wij nog wat op te ruimen, nog wat te doen in de keuken in de kamer. En in één keer klop klop, komt het prachtige gezicht van Twan voor de raam. Niet gebeld, niet ge-sms'd. Ja, dat weet ik niet wat hij kan doen. Komt een muts voorbij, er komt 300 uit. Ja, die komen niet voor niks. Toch de deur maar opgemaakt, die 2 binnengelaten. En daar kwam het te sprake. Gaan wij zien hier niet voor niks. Nee, ja, dat hadden wij ook wel aangezien te komen. Wilden jullie prins en prinses worden dit jaar? Ja, nou, ja, hoefden we niet heel lang over na te denken. Ik kreeg hiervan aan. Ja, zeg ze, ja. Goed zo, dat was beslist. Oh, daar wou eigenlijk voor terugkomen, zei Twan en Dre. Dan hadden we nog een reden om een keer wat te komen drinken, maar het kan wel beslist zien. En hoe vinden de kinderen het? Ja, ik heb ze eigenlijk nog bijna niet gezien. We hebben ze niks verteld van tevoren, want ja, ze zijn hier. Dus als die per ongeluk hun mond voorbij praten, dat wil je niet. Dus ja, ik ga dadelijk even kijken hoe het met ze is. En hebben jullie je mond ook voorbij gepraat of hebben jullie het goed stil kunnen houden? Ik denk dat we onze mond niet voorbij hebben gepraat. Ik denk dat het goed gelukt is. Het grote jubileumfeest van het Dartele Veulen wordt op 26 januari gevierd. We gaan een grote tent hier op de plek zetten, dus waar we veel mensen in kwijt kunnen. En dan gaan we gewoon lekker feesten. Waaronder natuurlijk Goed Zat, onze eigen artiest. Bjorn en Mieke als de hoofdact. Vrek is mooi. Uit Proefma komt er, Los komt er. Heitensoep uit Horst, dus dat komt er allemaal. Leef, lach, geniet. Vier met ons de Vastelavondstijd.